Ja, het was gewoon eigenlijk al een droom van vroeger uit, als liedjonkje zijn, dan dacht ik al van ik wil op de trekker aan het werk. En toen ben ik van school gekomen en toen hebben ze mij in de tijd ooit een keer gevraagd of ik even helpen wil bij de droge tijd. En zo ben ik er gewoon heen gebleven. Ik is lekker in de vrijheid wezen, en 's morgens leer je het van me en een kinderen van je het achter me, dat vind ik prachtig. En deze vind je het net al te smarig, maar ze zit ik wel eens beetje helemaal begroeid en dan zei ze van nou dat shirt, nou ja, het is er van je het, maar we hem net. En dan shirt achterom en dan is het mooi geen wetter. Meerkoeten die binnen wat minder blieb bij. Ja, die ben wel eens een boos op me. Ja, dan moet ze maar net in mijn paard zitten, you know? Maar ze maar even aan de kant gaan. Dan heeft ze altijd mooi geen sletje, kun je mooi zwemmen. Mijn hart die vroeger een bergenbedrijf. En dat is in de 70 jaren gewoon dat echt heel min met de bergen. En het is nog nooit een vet pad, zat ze het nemen. En toen werd ik hartstikke hier. En toen werd het zo van, nou ja, als we verder gaan willen, maar we verschrikkelijk investeren, maar dan moest er wel 100 punten achter staan. En toen kwamen de cijfers op tafel, toen dacht ik van ja, maak ik nou wel tekening mooi van zulke cijfers. En als cijfers maar 6 nultjes krijgen, dan zeg je van nou, ik vind me toch wel heel jong nog. En toen heb ik zo van, let aan me geen uit en dan zie ik je wel wat anders. Is het net eerst een werk? Nee. Dus is je in de middel of nowhere alleen? Ja, dat is wel stil om je heen, maar aan de andere kant je ziet om je heen en je ziet daar is wat, je ziet daar is wat. En ik had de hele dag de radio bij me. En dan werd wel eens even bellen. En dan vermaak ik me wel. Maar dan zou je zeggen, het is een droom die het uitkomen is. Ja, Ben je nou wel horen ding, wist nog wel eens hoe dreamst? nou, net echt een soort meer. Ja, als de tijd komt dat we rustig rondwandelen kunnen, dan heb ik wel een droom van een camper en erop uit. Dat lijkt me daar en dan wordt het wel mooi. Het is toch wel bijzonder dat op zo'n jonge leeftijd je droom al uitkomt. Ja, eigenlijk wel. Ja. Er zijn een heel soort mensen die te lange wachtje maken. Oh, dat loopt direct wel. Ja, ik leer als jonkertjes zijn al te hebben van, nou ja, een trekker is prachtig, een trekker is mooi. En de machine is mooi. En je komt er dan op, ja, dan ben je gauw in je droomgebied uitkomen.